Vandaag is het zaterdag, 25 juli. Na een drukke winkeldag gisteren wilde ik vandaag iets rustigs. Ik ben naar een terrasje gegaan, in de zon, met een boek en niets te doen. Ik heb een cappuccino besteld en ben gaan zitten, midden in het centrum. Het terras was al bijna vol. Typisch Nederlands. Zodra de zon schijnt, zit iedereen buiten. Ik heb een tijdje gelezen, maar eigenlijk vond ik het leukst om gewoon te kijken naar de mensen die voorbij liepen. Toeristen met kaarten, kinderen met ijsjes, honden aan de lijn. Een groep vrienden aan de tafel naast me lachte hard om iets. Ik glimlachte mee, zonder de grap te kennen. Zo gaat dat soms op een terras. Na een uur bestelde ik nog een koffie en een appeltaart met slagroom. Helemaal geen haast vandaag. Dat is het fijne aan vakantie. Geen wekker, geen planning, gewoon zitten en genieten. Ik heb een berichtje gestuurd naar Mirjam, die deze week weer terugkomt uit Spanje. We hebben afgesproken volgende week samen koffie te drinken. Hier, op hetzelfde terras. Later kwam de zon nog feller tevoorschijn en het terras werd steeds voller. Een ober kwam langs met extra parasols. Iedereen wilde toch liever in de schaduw zitten dan verbranden. Ik heb mijn boek uiteindelijk niet veel gelezen, maar dat gaf niet. Soms is stilzitten en kijken ook een soort rust. Tegen 5 uur ben ik naar huis gelopen, ontspannen en tevreden. Onderweg heb ik nog boodschappen gedaan voor het avondeten. Soms is een dag zonder plannen precies wat je nodig hebt. Morgen ga ik op dagtrip. Naar Giethoorn of de Veluwe? Dat weet ik nog niet zeker.